ik heb een grote. Oh. Hallo allemaal. Daar zijn we weer. Ja. Ja, we zijn vanmorgen heel vroeg opgestaan. Hoe laat? 3:30 opgestaan om uiteindelijk om 6 uur 's morgens bij de haven te zijn van de ferry. Want we zijn in Savaii, het andere eiland van Samoa, het grotere eiland. Het grotere eiland, ja. Ja. Ja, we hebben vandaag een hele tour gepland. Ja. En we zijn al op de eerste stop. Het eerste stop, ja, bij de turtles. Bij de Wetland Turtles. Ja. En we hebben al heel veel leuke feitjes gehoord vandaag, dus genoeg om te vertellen. Maar dat zien jullie wel door de rest van de video. Ja. Dus ik denk dat we nu de schildpadjes gaan voeren. See that one? Yeah, yeah. Take over my food, man. What are you doing? That's mine. Yeah. Nou, gaan we eens voeren. Yeah. Dit is het trouwens, papaya? Ja. Oké. Nou, daar gaan we. Kom maar, joh. Hop. Gaat die pakken? Ja, zeker. Oh. Ah, daar heeft hij het. Nou, ze zit allemaal over elkaar heen. Maybe a stupid question, but do they eat the fish? No. No? They don't. They're a vegetarian. Ah, oké. Oh, really? Yeah, the turtle are vegetarian. They can eat flowers too. Oh. Het is tijd voor een selfie. Joehoe. Heb je hem al aangeraakt? Nee. Nee? Ik heb het idee dat ze dat niet heel leuk vinden of zo. Nee, dat denk ik niet. Ik heb hem een klein beetje geaaid. Komen voor eten. Ja. Dat snap ik. Oh, she's gonna eat my feet. Laat me denken aan ons magneetje. Ja. Auntie has a shoes on. Die gaan ze ruzie maken. Die wil het stukje fruit. Oh, that one was that thing. Laten we eens onder water kijken, hè? Zo, van de schildpadjes gaan we meteen door naar de volgende stop. We zijn bij de Lava Fields. En er is nogal wat gebeurd, geloof ik, hè? Dat gaan we zo meteen te horen krijgen. Ja. So rough, man. You'll have like a tree that falls right on the top of the rock and stuff. Ja, wat hij nu vertelt, dat hij het best wel apart vindt. Doordat hier allemaal lava ligt, maar dat er toch nog bomen uitgroeien en planten. Het is inderdaad wel raar om te zien, hè? Kijk eens dat, hè? Ja. Nou, we zijn nu bij een kerkje aangekomen. Tussen 1905 en 1911 is hier van alles gebeurd met de lava. De kerkje is eigenlijk het enige wat nog rechtop is blijven staan door de lava. De lava is wel ook gewoon door de kerk heen gegaan. En dat maakt het ook wel bijzonder. En toch zie je hier wat de bomen erdoor groeien. Ja, dat is een van de grootste uitbarstingen die ooit is geweest, ja. Ja. So, and this is the name of the church. Name of the church. Ah, let me see. The Alamein.
That stands for the LMS. London. That's a London Missionary Society. That's what it Okay. stands for, the LMS Church. LMS Church. It's the back of the church. And we can call in here. You see like a big old tree. And they cut like, you know how much they cut here to make like a way. Oh ja. Nou, zoals je ziet, de lava is hier gewoon doorheen gestroomd. En toch is hij weer rechtop blijven staan. Terwijl de rest van het dorp gewoon helemaal verwoest is. En er is nog één hele bijzondere plek. Daar gaan we dadelijk ook nog naartoe. Ook wel heel apart hoe dat ja, heeft kunnen gebeuren. Yeah, and the lava comes that way and reach all the way here, like it's flowing everywhere. Oh. Uh-huh. But just good to know, the lava is not active anymore, right? It's not active. As far as I know now, it's not active no more. Dat is mooi hè, hoe dat allemaal gesmolten is zo. And it's, you can't imagine how the nature create everything. Like Yeah. this, like it's more like a design rock. Some of the lava rocks is nice and smooth, Yeah. and this one, it's like a paving. Yeah, Uh-huh. looks like a fingerprint. Like a fingerprint, yeah. And I believe this is one of the main door. And there's a window on the side. Oh yeah. Yeah. You So, can fit under it, I don't. when I have a wedding, I pretty much sure I have the same lady this tall as I am. Oh yeah. Otherwise she's gonna hit her head Ja, out. ja. Ja, ik denk dat ik net moet bukken. Yeah. Ja, mooi ook. Oh, kijk hier. Hier een dikke spleet is. Door on this side. And you can see here people can come and they want to feel like it looks like a small church. Ja. Yeah. Imported or exported overseas. What is the name of this? Nonu. Nonu. Mm-hmm. I've never seen that before. You know, we use the fruit like a medicine. You know, you can drink whatever kind of pain that you have. The leaves we use to massage our head when you have a headache. Ah, Usually back in the day, my grandma's always, you know, pull the leaves out, and there was a small bucket of water. She dip it in there, and we usually call like this on my forehead, around my head. yeah, nowadays we happen took nowadays. pills. Yeah. Ja. Oh, overal lava. En toch komt het groen er tussendoor, hè? And you can set it right on the top of there. So that's the top layer of this church. Alright. Yeah. Zo. Ja, toch nog iets gebouwd vandaag. Zeker. Finish the whole house though. Ja. Dit is dus het einde waar de lava uiteindelijk het water heeft geraakt. Zoals je kunt zien. Dus daar stopt het. Indrukwekkend hè? Ja. Ja. Oh, yeah. This is called the Samoan Aua. Samoan Aua. Yeah, it's Samoan name Aua. Oké. Weet je waar me dat ook aan laat denken, Mario? Ja. Zo die bomen wat hier over die stenen groeien. In de tempels in Cambodja. Ja, Ook zoiets hè? toch ja. And this is the kind of the tree that we make the mats. And weave the mats, and you know, like when we go to the markets, a lot of the handmade stuff is made out of this. Ah, oké. Like a lady's purse and stuff like that. Hey. Okay, the Virgin Grave. So this is a very interesting story, right? Yeah. So I think this village, one of the ladies, she's a virgin all the way through when she passed away. Mm-hmm. And I think the family decided to bury her over there. I think that's their family land. Mm-hmm. And right during that time when the lava happened, and it's the most interesting thing that the lava went around the grave, Yeah. not on the grave. And you know, it's a believer how her spirit goes straight to heaven. Yeah, I The read way- that the people believe because she was so pure, Mhm, like pure. as a virgin, that Mhm. the lava didn't hit the The way grave. we're seeing it was she a little growing up as you know,
Een flinke spleet. Yeah, that's interesting. how Here is this more rock solid. is nice and smooth. Yeah. Oh, pigs. En een kip. Ja. Laat die kip maar daar. We got some mango tree. This is a mango tree. This is a mango tree. Ah. Zo, we zijn er bij de Virgin Grave. Kijk nou hoe bijzonder. So this is like, you see how high the lava went? Yeah. And compare with the grave down there, where they plant the flowers. So it's under the flowers. Here's where she... Heel bijzonder. Het is echt een rondje om maar heen. See the rocks over here. So over there, that's... Wow. Very special. Yeah. 3 meters high? This is 3 meters high. Yeah. See how high the lava is compared with where she buried. Yeah. And the lava went around her. It's pretty interesting. Yeah. Bijzonder, Ja, hè? heel bijzonder. Ja, vooral dat die kerk nog staat en dit graf dan. Ja. Is gek, ja. Nou, we zijn gestopt voor lunch en het is hier nogal rumoerig. Ja, wel lekker muziekje. Maar we zijn nu dus op de markt. En ik heb lekker kip met frietjes. Lekkere hamburger. Hamburger. Dus we gaan even eten en dan gaan we denk ik eens even op de markt kijken. Ja. Kijk naar het shotglaasje. Ja, dat moeten we wel echt gaan vinden. Want Ja, wordt een van de laatste kansen. ja, komt goed. Ja. Enjoy your meal, guys. Yeah. Hey, this is what we have for lunch. Ah. We have a fishing and the fries. Fish and fries. Yeah, combination of a fishing and chips. Yeah. Egg fouillon. No, yeah, I got a fried chicken. This one. Ah, The chicken. egg fouillon. The curry. Curry? Yes. Indian curry. Lamb. Nou, het eten zit erin. Ja. Dat is lekker, hè? Dat was goeie. En dan gaan we nu eens over de markt lopen. Ja. Ik zie al heel veel kleren. Ja. Ik ben benieuwd of we hier een shotglaasje gaan vinden. Ik denk dat het heel moeilijk gaat zijn om dat te vinden. Ja, ik denk het ook. Maar goed, we gaan het toch proberen. Ja, zeker. Geen succes nog. Dit zijn die kommetjes die ze in de vorige video hadden gemaakt. Ja. Waren ze hiermee bezig? Zie je? Ja. A lot of work to do after work. Ja, helaas. Ja, jammer. Alweer niet gevonden. Nee, ik denk dat het onze allerlaatste kans is op het vliegveld. Ja. Ja, als ze het daar niet hebben, dan weet ik het ook niet meer hoor. Nee, dan moeten we maar eentje gaan laten maken. Ja, daar valt niet veel aan te doen, hè? Nee, helaas. Nee. Dus ja, dan gaan we maar weer door. En als jullie je trouwens afvragen wat ik hier allemaal voor een gekke vlek heb. Toen ik vanmorgen nog niet helemaal wakker was in de auto, heb ik koffie over mezelf heen gegooid. Dus, top. Goed begin van de dag met een wit t-shirt. We gaan kokosnoten zoeken op het lavastrand. Want die hebben we dadelijk nodig. Voor iets later in de video. Maar dat zien jullie dadelijk wel. Even kokosnoten zoeken. Oh. Dit is Ja. echt mooi, hè? Ja, we staan nu op een zwart strand. Maar die golven. Oh, kijk. Echt een dikke. Geluid ook, hè? Als je neergeklapt. Oh ja. Ik denk dat het wel echt gevaarlijk is om hier te zwemmen. Ja, sowieso. Kijk die stenen hier. Ja. De stenen wat hier liggen, die gebruiken de mensen hier dus voor een messen te slijpen. Ja, dat ligt hier gewoon op het strand. Wel echt mooi hoor. En daarachter zie je dat de golven soms echt tegen de rotsen aanslaan. Dat is echt mooi om te zien. Kokosnoten zijn verzameld Ja. en we zijn nu dus bij de blowholes. Wow. Dit is vet. Maar hoe werkt dat dan? Dan liggen hier dus allemaal rotsen en dan komen keihard die golven tegenaan en die golven springen omhoog
Ja, en ik denk dat ze eronder door ook gaan. Dat het via een gat weer naar buiten spuit of Ja. zo. Oh. En nu gaan we dus... En nu gaan we dus kokosnoten schieten. Ja, dat mag dus eigenlijk niet, hè. Want Nee. er staat hier een rode lijn op de grond waar je niet achter mag. Oh, let op. Dat is eigenlijk niet normaal. Oh, we zijn over de lijn. Wat een verhaal. Er komt nog een dikke golf. Die was echt groot. Hij is dus die kokosnoten op dat gat aan het gooien, zodat hij naar boven wordt gelanceerd. Coconut's gone. I saw it. Oh, daar hebben we een grote. Oh. Oh, nog een grotere. Oh. Dat is echt groot. Let op. Zo. Wat een geweld. Oh. Ja, zeker nog. We weer wat nat. Oh. Oh, dat was wel echt vet, hè? Ja. Zo, hé. Oh, weer Weer een dikke mayo. een foto maken. Ja. Ik zie niks met de mond. Daarachter ook allemaal. Ik wist niet eens dat dit bestond, gek. Nee, maar wat ook grappig is, je ziet hier bij de stenen liggen allemaal water en daar komen steeds belletjes boven. Volgens mij trekt de lucht gewoon daarin of iets. Ja. Zie je het Kijk, nu even niet? Maar, oh, hey. Oh ja, kijk, er komen allemaal belletjes lief. Hoor je? Dat betekent dan dat hij dadelijk daaruit moet komen of zo. Oh, een kleintje. Kleintje, ja. Oké, there we go. Gaat de kokosnoot. Nou, we zitten weer in de auto, op naar de volgende stop. Maar echt, dit wordt zo vet, hè? Dat was echt bruut geweld gewoon. Dat geluid. Bam, als dat ze eruit schoot. Niet normaal. Dus Geweldig. denk ik het vetste wat ik ooit heb gezien. Ja, Ja. ja, sowieso. Daar kun je ook best wel gewoon de hele dag gaan zitten, hè? Ja, ik zei al, klapstoeltje erbij, biertje, Ja, en wat een muziek. parasol, want het is warm. Ja, en gewoon wat chillen. Ja, echt geweldig. Ik wist niet eens dat zoiets bestond. Nee. Ik wist wel gijzels of zo, maar op deze manier, dat het ja, onder de rots doorgaat en dan vernauwt iets en dan bam, schiet het water eruit. Het is gek wat de natuur kan doen, hè? Ja. Ja. Maar goed, dan gaan we door naar de volgende. Yes, so this is the processing of Siapo demonstrations. Siapo demonstration. Kijk, Mario is druk bezig. Mee maken. Ja, goeie. Hè? Oh, don't. Oké. All your anger. Like you always smack the back of his head when Een stukje schors wat hier vanaf is gepakt. En dat is nu plat aan het slaan zodat het breder wordt en uiteindelijk krijgen we dan zulke grote vellen. this is skin right here. This is the part when you peel it off, Ja. and this is what is done. And right when it's scraped the moisture out of this, and that's what it looks like. Alright. Thank you so much. Thank you. Netjes. Zo, dus nu is hij helemaal Yeah. plat geslagen. And this is the Kijk new hoe leaves. breed. Gewoon 5 keer breder, hè? 5 keer breder, ja. Ongelooflijk. En dat droegen ze vroeger dus. Ja. Eerst was het maar zo breed. En nu uiteindelijk wordt het zo'n
Grote doek. Yeah, you need to make the color strong. See? It's a magic. She's a magic. For making salmon chop always 2 layers. So that piece of the same thing that we use, you know, she's gonna cut it. So back in the days we used like some kind of from the shell from the sea, like a sharpener. But nowadays we have all these technologies. Nowadays we use the scissor. From you guys, thank you so much for bringing the scissor. She's gonna put more glue on. And she's gonna lay down the second layer on the top of the first layer and do the same process that she did on this. So this is gonna be the second layer. So the hose that you see in the front is not gonna be a problem because it's already covered on this first layer. So when you wear it at the future, when you wear it, you don't worry about this hole. And now she's gonna do the same thing like she did on the first one. And I can't imagine how much work she's doing it. So she's in good shape. Like me, I have a belly, so I need to work it out. Like, and it's doing the same thing. It's more standing out with the color and everything. Yeah. Now she's gonna stand up with the paints that she used. The ink has come from the mangrove. Smoothly. Oh wow. That's what it looks like. It's stand out like this. And the brush. It comes from the. The fruit of. Danish fruit. Zo, jongens, onze allerlaatste stop bij de mooie waterval. Mooi hè? Ik zou eerlijk zeggen, ik ben echt kapot. Ja, het was ook erg vroeg. Het was vroeg, maar het is vooral zweten de hele dag. Oh. Maar echt, wat een mooie plek hier. Ongelooflijk. Het water is ook zo helder hè? Ja. Het is ook wel grappig hoe het aan die zijkanten helemaal eruit loopt hè? Ja, leuk hè? Ja. Ja, hier is dus een stoplicht. En dan denk je, ja, waarom filmt hij nou en doet normaal stoplicht? Nou, het schijnt dus het enige stoplicht op het hele eiland te zijn. Ja, dat vind ik best wel interessant. Ja. En zo, mocht je ooit een keer verdwalen, loop gewoon naar het stoplicht toe en dan kunnen we je daar vinden. Er is er maar eentje. And thank you for the safe driving. Thank you for everything. Alright, Jackson, Madali. Thank you Alright, very you much. guys, safe trip back Yes. home. Yes. And I wish you guys the best. Yes. The journey that you continue to move forward. Thank you. Kijk eens. Een lokale bus. Ja, leuk. Ja, gewoon zonder ramen of iets. Allemaal helemaal gepimpt. Met zo'n paard op de voorkant. Ja. Het is zo slecht dat het gewoon leuk is. Ja, Henk had zin om te rijden vandaag. Frank. Ja, normaal gaat de bus toch nooit. Oh, zo bedoel je? Oh, Ja, ja, hier wel. Ja. Ja, schijnbaar gaat de ferry gaat wel altijd op tijd. Altijd. Dus Oké. ja, misschien daarom staat de bus hier misschien ook op tijd. Ja. Deze hele dag hebben wij geregeld met het bedrijf Autobots. En eigenlijk zijn we die heel toevallig tegengekomen op het vliegveld. Want ja, we hadden een taxi geregeld, maar die was er niet. En toen hebben zij ons eigenlijk opgevangen. Dat is eigenlijk een bedrijf, die doen van alles. Dus ze hebben transport, vliegveldtransport hebben ze, simkaarten en ze regelen tours.
En het zijn echt super aardige mensen, heel gastvrij, geven je heel veel informatie. En ze kunnen heel goed Engels, dat is ook altijd wel fijn. Ja, dus top geregeld. Ja, als jullie ooit naar Samoa komen en jullie zoeken een contactpersoon, neem zeker even contact met ze op. We zetten de informatie in de beschrijving en daar ga je geen spijt van krijgen. Haha, zo, we liggen in bed. Wat een lange dag, het is ondertussen al wat donker. Ja. Hoe lang zijn we onderweg geweest? 15 uur zijn we onderweg geweest. Ja. Heel Dat is lang. wel heftig als je er zo over nadenkt, hè. Ja, maar wat een geweldige dag. Boah, Savaii is echt super mooi, hè? Ja, het is echt een hele mooie natuur. Ja. We zijn ook echt blij dat we daar geweest zijn, hè. Ja, sowieso. Die blue holes die hebben me echt verrast. Ja, Dat was zo'n geweld. Echt vet om mee te maken. En ik hoop dat jullie het ook leuk hebben gevonden natuurlijk. Het is tijd om wat te gaan eten en daarna gaan wij lekker naar bed, denk ik. Ja, zeker. Gewoon lekker vroeg naar bed. Ja, dankjewel voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. En dan zien we jullie de volgende keer weer. Doei doei! Doei! En eigenlijk zijn we die heel toevallig tegengekomen op het vliegveld. Want, oh my god, ik speel gewoon op de camera. Weet je wat ook grappig is? Ja. Ik ben vannacht aangereden door een grasmaaier. Nee, ik kan niet. Het moet goed. Nee. Oh, echt erg.